Nanotechnology is an advanced invention of our time and has been successfully applied in healthcare for many years. It changes the way we look at solutions and how we think about health. Lung complaints and various chronic pains remain two of the most important health problems in the Netherlands. In these times, it is more important than ever to discover alternative and sustainable health solutions. Our blood circulation plays a vital role in the delivery of vitamins and nutrients to our cells. The ways to naturally optimize the body is becoming more important. Nano CellCare therapy provides the body with hyaluronic acid, vitamins and minerals at cellular level. It gives the body the chance to repair itself from within. Ja, veel mensen behandeld en met goed resultaat ook. Het mooie is, je kunt het ook meten, want als je de saturatiewaarde meet, van de zuurstofopname in de longen, dan zie je mensen soms zitten op 70, 80%. En als je behandeld hebt, dan zitten ze op 92, 93%. Dat hyaluron daarin zijn werking doet. Dus dat de cellen die niet helemaal meewerken, en de longblaasjes, gewoon weer geactiveerd worden. En gewoon volledig mee gaan doen. Wat we ook zien hier is dat als je mensen behandelt met longklachten, dat het resultaat er ook meteen is. Bij een knie kan het nog wel eens een paar dagen duren, maar bij longen zijn mensen voelen zich anders als ze hier de deur uitlopen. En dat effect is meteen meetbaar. This revolutionary therapy ensures that these important components are delivered to the body on a cellular level. This allows muscles, tendons, and connective tissue to recover faster. Even athletes call it their secret weapon. This way, the body can be helped from within and the body can get to work itself. Ik had in de tuin gewerkt en ik had een spier verrekt in mijn rug. En daar had ik eigenlijk al maanden last van. Het heeft echt 3 maanden geduurd. Van alles geprobeerd, rust genomen, massage, warmtecompressen. Maar dat bleef eigenlijk vervelen. En dat was na 3-4 behandelingen was dat gewoon helemaal weg. Ik heb last gehad van mijn elleboog en mijn schouder. Dus ook met ongewoon werk, dat ik het eigenlijk niet boven mijn schouder uit kon tillen. Mijn arm niet goed kon bewegen en ook dat is met 3-4 behandelingen verholpen eigenlijk. Nano CellCare therapy helps the body to do even better with what it already does in a natural way. You can relax and unwind during nano treatment. Nano CellCare therapy can give your immune system a long-lasting boost, provide nutrition and your body's own substances to your cells to ensure a better night's sleep. It increases physical fitness and stamina, stimulates the muscles and also reduces stress. Want to experience the benefits of a nano treatment? Hundreds of people preceded you. Go to nanohealthcare.eu to find a nanotherapist near you.